vet zit vet. Bel doet het. Rem doet het. Zo voor je ben wel. Dit famke haar fiets is toch de keuring. Op OBS Trimwalda in Gietjerk waren vretemoen de fietsen van alle leerlingen controleren. Dat wordt al jaren dien door dezelfde vrijwilligers. Zij vinden het wichtig dat de band veilig de dik op kunnen. Nou, ik vind altijd het belangrijkste de reflectie in het cel, de band en de verlichting. Want het is namelijk zo, ik ook vroeger, ik jong weer door prakticeerders en dat doen, maar jorden die met het donker waren en de mist komt overom, dan is dat heel belangrijk. Wat hij hem krijgt in je hand krijgen, wat is dat? Dat is de fietscontrole. Als je fiets controleert, dan heb je bijvoorbeeld als je stuur vast zit, dan krijg je vinkjes. En als dat niet vast zit, krijg je een kruisje. En wij hebben een sticker gekregen. Ja. Alleen de banden moesten nog wat beter opgepompt werden. En hij hem je moet iets extra's dienen om je fiets nog even goed terug de keuring te helpen? Of is het moet je hem elke dag komen? Even kijken of alles er wel tip-top uitzag. En anders moest ik daar nog wat aan doen natuurlijk. Elin en Marin kunnen aanst in elk geval met een goed gevoel naar hoe ze daar fietsen. Gwomben vonden het nog best spannend om te zien of haar fiets wel in orde wie. Stijn, heb je ook al voorlicht die je doet? Ja. Laat eens even zien. Ja hoor, die werkt goed. Wie die fiets goed keurt? Ja. En hast hem juist even een speciaal extra goed maken of wie er al goed? Ja, hij was al lang. Ja? Ja. Hij wie al helemaal in orde? Ja. En hast ik een sticker kregen? Ja. Dus die fiets is? Goed. De Malje dogger de keuring in gearworking met Veilig Verkeer Nederland. Henk Zuiderveld is dit keer bot te spreken over de twaartchillers op Trimwalda. Er was een kleinigheid hier, had een batterij in leeg of zo wat heen, maar een meisje notitie ervan. Als ze de ouder dat even van willen brengen. Maar we doen dit nog hier zo'n nacht. Nou, als hij in het begin zegt hoeveel fietsen als we net aankeuren, dan is het elke keer een goed ding als je de fietsen najouwen. En de bank rijden jorden die ik vaak een nieuwe fiets, dus tronwander wordt het steeds beter. Op een peerbaan naai waren alle fietsen vreed goedkart. Maar hoe zit dat eens bij de fietsen van de controleurs zelfs? Alles even een minpuntje, dan moet even... Ja. Wat is hier de familie? Is zijn fiets goedkeurd? Nee, hij is aangekeurd, maar de bel doet het net. Dus en dat bellen en doet, maar we alles aankeuren. Ja. Ja.